Het beste idee van Zeeland komt mogelijk uit Terholen. Dorpshuis Brandersholen maakt namelijk kans op €10.000 voor hun nieuwe overdekte fietsenstalling. Met laadpunten voor elektrische fietsen die we dan kunnen voeden vanaf onze zonnepanelen. En daartussen de mogelijkheid om een thuisbatterij te installeren. Een bewuste keuze, want het dorpshuis is al een behoorlijke tijd bezig met verduurzaming. We zijn heel vroeg ingestapt met zonnepanelen. We hebben hier ruim 50 zonnepanelen op het dak liggen. Dus we zijn eigenlijk qua energie bijna volledig van het gas af. Maar we zijn ook aan het kijken om zoveel mogelijk onze cv-radiators te vervangen door elektrische radiators. Dat is ook een stap die we in onze duurzaamheidstraject ook willen nemen. Uiteindelijk is het allemaal onderdeel van de grote verbouwing die afgelopen jaar plaatsvond. Het dorpshuis van Terholen liep namelijk al een tijdje tegen een tekort van capaciteit aan. Dus toen de mogelijkheid kwam om het huis van de buurman erbij te trekken, twijfelden ze geen moment. We wisten natuurlijk al langer dat het dorpshuis overbezet was. Het was gewoon, de agenda was overvol. Vooral voor kleine vergaderingen ook. We zijn nu zeg maar, meer dan 3 jaar verder. En als we dan het resultaat zien, dan wat ons betreft mag het er zijn. Ja, want in het nieuwe gedeelte staat onder andere een biljarttafel, een nieuwe keuken en een minibiep. En dat is nog niet alles, ook kunnen er meer vergaderingen plaatsvinden en is er meer ruimte voor activiteiten van bijvoorbeeld ouderen. Het is natuurlijk net als een KPO, dat is ook een KBO, dat is een florerende vereniging. Mensen die kaarten graag, die komen graag samen. Ook van buiten het dorp nog wel, dus dat is toch wel interessant dat dat een beetje op peil blijft natuurlijk. Mocht het lukken de €10.000 binnen te slepen, is de ideeënpot van Brandersholen nog niet leeg. Om de levendigheid van het dorp te blijven bevorderen zijn er nog genoeg ambities. Ja, er zijn nog wel wat stappen natuurlijk die we dan moeten doen. We willen eigenlijk de ingang eigenlijk toch ook wel een beetje netter maken en nieuwe bestrating, nieuwe lijnen zetten voor te parkeren, zodat het een beetje meer gestructureerd is. Stemmen kan via onderstaande link tot en met 25 mei.